Sperrenspoten, winnaar van de 31ste Limburgs Festival Seizoen. Hier zien ze de mannen van Sperrenspoten. Dankjewel, dankjewel. Oh, wat wordt dit spannend. Wat wordt dit spannend. Oh, dit is... Bravo! Bravo! Dankjewel. Dankjewel. Ja, oh. Ja. Ik zal niet zeggen, de druk was zo hoog bij ons. Wijken, iedereen die wat ik aansprak, te zeggen, oh, hier gaat het holen en noem maar op. En dan gebeurt het ook nog. Oh. Super, super. Was Jo? Jo, proficiat. Dankjewel, dankjewel. Wat is het beleidste om? Ja, gewoon, op dit moment gewoon. Echt, het is vorig jaar zo vlakbij en nu, ja, het is een droom nu, echt wel. Extra lading nog vorig jaar natuurlijk. Ja, absoluut, absoluut. Deze kant op, je kreeg dadelijk een ereronde in de zaal. Je werd onthaald door de organiserende carnavalsvereniging van hier. Ik zou zeggen, geniet daarvan. Geniet van het moment tussen het publiek. Wat ik gedragen heb vanavond, want dat is zo. Ja, dat was zo hoor, absoluut, dankjewel. Heb ze ook zo ervaren, goed zo. Dankjewel. Geniet ervan.